Goedemiddag. Voor mij zit Henk Jonge, projectleider van het project Stoom. Henk, nu komt het project Nut tot een einde. Het project Stoom zal er een vervolg aan geven. Kun je misschien uitleggen wat het project precies gaat doen? Ja, dat kan ik. Project Stoom. Stoom staat voor structureel terugdringen ongewenste en onechte meldingen. De doelstelling van Stoom is tweeledig. We willen de regio's ondersteunen met hun eigen regionale projecten om ongewenste en onechte meldingen terug te dringen. En de uiteindelijke doelstelling is om tenminste 50% reductie van de nodeloze uitdrukken te bewerkstelligen. De bedoeling is dat we daar een structuur voor bouwen, een kennisplatform Stoom, waarin alle 25 regio's vertegenwoordigd zijn. En samen kunnen we dan oplossingen bedenken, deelprojecten uitvoeren die nodig zijn om tot die reductie te kunnen komen. En ook alle informatie en kennis die we in dat platform hebben uit te gaan dragen, onder andere door netwerkdagen. En wanneer gaat het project precies van start? Nou, op dit moment zijn we in de besluitvormingsfase. Begin december zal de Raad Regionale Commandant het projectplan afzegenen, ga ik even vanuit. En dan gaan wij in februari een kick-off doen met het kennisplatform. En dan gaat het de komende 5 jaar gaat het lopen. En we voorzien in 4 netwerkdagen, 4 voortgangsrapportages. Wat heel belangrijk is, is dat wij de meet- en registratiesystematiek uniform willen krijgen. Zodat we straks als land, als brandweer Nederland, goed kunnen rapporteren over onze brandmeldingen en over de loze brandmeldingen. Oké, dankjewel. Veel succes met het uitvoeren van het project.